Het liep er even op dat de Admiraliteitsdagen in Dokkum volslijn verruinen zoenen. Maar de organisatie trof het duurt met waar. Een beetje Rijn, dat is voor een echt nautisch evenement geen probleem. We kennen al wel het waar en daar komen we net omheen, maar dat komt weer toch heel erg goed. Juist er maar te horen wie het even spannend. En juist net volle mensen en denken, oh, komt het wel goed, Joert, maar toch besluit men dan om te komen. En er zijn momenten was het verleden hier, maar toch weer heel druk. Bezoekers kunnen het volslijne weekend onder bij Snij genietje van alle activiteiten. En het evenement groeit nog heel tijd. Zij het al acteurs dat maaidot on het Strittheater omheen gaan van 25 naar 60. U wordt beschuldigd van diefstal. Ik heb getuigen gehoord. Die liegen. Ja, dat zal. Of jij liegt. Ik lieg nooit. Wij zijn natuurlijk van oudsher een Admiraliteitsstad. Daar ben we trots op. Dat is heel erg leuk. En het verhaal van die Admiraliteit, dat proberen we nou te vertellen in een stukje toneelspel. Verleden jaar hebben we dat voor het eerst gedaan. Een hele leuke groep mensen die dat oppikt hebben. Echt professionele regisseurs die erop aankomen binnen. En dit jaar hebben we het aantal acteurs verdubbeld.